Hallo, ik stel jullie graag de serie The Jane voor. The Jane is een basisserie van Marijon met hele goede snitten en ze hebben hem nu in een feestelijk jasje gestopt. Het is eigenlijk een bloemenprint met goud en zwart, afgewerkt met de typische Jane details met die mooie kleine pareltjes. Dit hier is het hartvormpje. Het hartvormpje is een gekend model van Marijon. Het is eigenlijk heel goed, want als je dit aan hebt, volgt dat mooi de lijn van de borst. Dus dat gaat niet vlug openstaan als je voorover buigt. Het leuke eraan is dat je hem ook in de hals kan doen. Dus als je deze zo draagt, vind ik persoonlijk met die kant en die kleurenschakering hem zeer leuk aan. Daarnaast hebben we ook de push-up natuurlijk. Dit is, ik denk, het gekendste model van de Jane. Dit is een hele goede push-up, dikke moeskes erin. Maar je hebt toch een klein beetje het niet voorgevormde look eigenlijk. Dus het kantje loopt hier een beetje door op de borst en is een klein beetje transparant. Je ziet hem hier op de pop. Dit is een D-cup en leuk om te meten. Van A tot C zit dat dikmoesje erin, maar in D en E niet. Je hebt wel een plunge effect, dus je hebt echt wel een mooi décolleté, maar niet zo dat het een beetje te veel zou durven worden. Dat is perfect model. Mooi afgewerkt met het bandje, iets smaller. Dus leuk voor onder de kleedjes dat we misschien niet gaan mogen aan doen, maar dan zeker wel een heel mooi setje. Dan heb ik de slipjes. De pop heeft ons gewone rioslipje aan, dus het gewone modelletje. Hij is langs achter in de kant, maar niet zo transparant, wat wel leuk is. We werken af met een mooie kant en je ziet erin niet zo door. Als ze dan toch wel wat sexier mag zijn, hebben we uiteraard de hotpants. Die ziet er zo uit, iets breder en volledig in de kant, maar toch ook weer niet te transparant. En die mooie pareltjes op de poep. En natuurlijk, een lingerie setje zonder string bestaat niet, dus hier hebben we het stringske. Mooi langs achter en terug ook de pareltjes. Een zeer mooi reekje als je het mij vraagt en... als we geen kleedje mogen aandoen met de feesten, mogen we wel een mooi setje aandoen.